Wat ik nooit vergeten ben, dat is als ik, toen ik met mijn vader begin jaren 60 op melkronde was. Want armoede is van alle tijden. Dat is niet van nu, dat heeft altijd bestaan. Dan merkte ik onderweg dat ook mensen, vrouwen, hun melk niet konden betalen. En dat ons vader dat gewoon zei van, maar Gert, ik moet dat niet betalen, dat dan maar zo. Dus dat ben ik nooit niet vergeten. Dus een levensles van mijn vader die ik gekregen heb van toen al. Ik dacht van, inderdaad. Nee. Er zijn mensen die niks hebben en dat zal altijd zo blijven.